buur aan uw dood. En leef het gezag, dan komt iedereen erdoor. Wie het zal, wat gebeurt of gebeurt. Jongens, die allemaal. Steeds daar een liedje. Staan in de vakantie, met hun camper stond het al aan zeer. Het is lekker eten samen op de witte strand, met zon en zee, wat was het nou nog meer? Alles is op en op, geweldig, het in een wenkje, dat weet geweldig. En iedere morgen dan kon alle remmen los, keek ze de stad, en springen ze aan zee. Door Costa wil niks te klagen, dan wordt gelachen en ieder heeft plezier. Zo hebben we samen nog een schone vakantie, en volgend jaar dan komen ze wel weer. Alles is op en op, geweldig, en in een bankje dat heet geweldig. En iedere avond dan gaan alle remmen los, kijk ze de stad en springen ze aan zee. Alles is op en op, geweldig, het is een drinkje dat heet geweldig. En iedere avond dan gaan alle remmen los, kijk ze de stad en springen ze aan zee. Door de post houdt iedereen erbij. Och, is toch immer zo gezellig hier op de camping. Ja, we staan trouwens al 32 jaar op deze camping. En wat we hier metmaken, leef, dat is met geen pen te beschrijven. Zij oet. Ik kan er een boog van schrijven. We staan trouwens met onze caravan in het prachtige Spanje. Heerlijk is het hier. De natuur, de zee, de lu. Heerlijk. Geweldig. Aan de Costa Brava, Willem, hè? Maar toen vind je hier alles prachtig en heerlijk, hè? Ja. Maar het eten... Nee. Dat nummer van Toesmit. Ja. Dat tropisch eten, dat is niks voor ons, Amin. Nee, Harry, die smeert in die overal oliefolie op. En dan moet voor de hele dag rennen van de pot. Ja, en we komen hier voor de rust en niet voor te rennen. En dan die patatas bravas. Geef niet maar gewoon ertel. Of de tapas. Doe niet maar gewoon een boterhamje met kaas. Gewone, lekkere Hollandse kost. Ja. Harry, ja. Ja. Kijk, dat kun je gedaan blijven om op de oprit. Wat is dat? Oh ja! Kom maar! Ja, kom maar! Oh ja! Beetje draaien! Ja! Oh ja! Oh, het gaat goed! Oh ja! Als ik dat zo aan nu en ik doe mijn ogen toe, dan krijg je gewoon zo'n ander beeld. Harry, die Hollanders, hè, die zijn al immer zo aanwezig, hè. Ik hoop dat die een beetje meer naar achter met dat gevaar te gaan staan daar. Oh, we zijn hier op nummer 69! Oh, we zijn er! Maar kom nog maar een stukje, hè? Ja, kom maar! Oh ja, beetje naar links! Ja, beetje naar links! Ja, goed joh! Ja! Oh, toppie! Oh, Nou, geweldig! Hier, kom joh! wat voor dood doe tegenaan van kikken, Harry. Zo slecht is dat nog niet. Harry, ik bedoel, niet dat voor is, ik bedoel, de jongen van de camper. Maar jongen, we hebben nog gar geen hoedzeg meer. Onze zon gaat gans weg. Ik ga wel eens even het huur te mitsen. Dochter, en regel dat die ergens anders gewoon stond. Ik ga nog wel eens een beetje koken, Harry. Hallo, buur Anne. Wat zeg je? Ook Anne. Anne? Ja, ook Anne.
Hoe komt hier vandaan? Wat zeg je? Waar komen jullie van hier? Ja, goed, van mij kun je wel horen. Ik kom uit het 020 district. Uit de rode buurt. Wat zeg je? Uit het rode district. Nee hoor, ons huis is gewoon weg. Maar weet je, mijn hubby hier, die komt uit het 010 district. En die gaat daar zo naar zijn eigen winkel. Wanneer is een eigen toko? Wat zeg je? Het is een eigen winkel. Nou, ja, weet je, we gaan dan naar die winkel toe, hè. En dan staat daar zo'n rek met t-shirts allemaal. Ja, en dan staat dan Hugo. Ja, je verzint het niet, maar weet je wat het leukste is? Daar staat dan overal, laat ik zien, schat, Bosch op. Nou ja, alsof hij de baas is. Ja, niet te geloven, maar kijk, dat noem ik naar waardering, hè, schat? Maar niet. Ik heb liever niet een domme kuus neer. En even een paard gestild te gaan. Wat zeg je? Els, ga je daar toch mee uit? Ja, sorry hoor, maar ik versta hem zo slecht. Het lijkt wel of ik tegen Duitsers zit aan te lullen. Els, dat kun je toch niet zeggen, joh? Sorry hoor. Nee, ik bedoel, die joeker van de kamper parkeren, man. Oh, man. Ik kom. Mijn naam is Hugo. En wij staan hier op 69 weer. Ja. Hey, en die camper, hey, dat is een echte Palazzo 3000. Oh. Is de man, hè? Oké, Nel. Ik bedoel, dat is die van Nel en die van mij, hè? Een gronde palazzi. Je zult wel alles groter en dikker hebben daar. Ja, wat zegt die? Ja, dat bedoel ik nou. Precies. Nee, ik bedoel die kamper. Wat een joeker. Oh, die camper, ja, joh, die is groot en luxe. Zeg Nel, Ja. doe ons even een plezier. Pak even wat stoelen uit de camper. Dan kunnen de buren en ik even lekker zitten, hè? Jij krijgt het even te kleren. Oh, ja, zeg. Doe maar je eigen Marika. Nel, ik hoor de telefoon gaan. Huug, dat is toch niet jouw werktelefoon? Ja, dat is al vet. Je zult je afvragen hoe die in de camper komt, hè? Ja, dan moet ik even gaan nemen. Ja, het zal dat is wel wel. hoor. Leuk hoor. Kom, nee, doe eruit zo, kijk. Laat gaan. Daar heb je transport, ja, niks met te maken. Laat gaan. Zij ook met al je stijl overheen. Nee, ja, ook van een afkomen, hè. Ja, we hebben nog helemaal naar speeltuin. Oh, echt waar? Maarten, denkt ze dat het een goed idee is om de kinderen zo alleen naar de speeltuin te laten gaan? Jawel. We kunnen weer hem opzetten. Ik heb vakantie hè, en hij heeft alles vakantie. We hebben nog zo'n 3,5 uur zonlicht. Ja, hier. Ik denk toch dat ik de kinderen even gewoon insmeren, Maarten. Daddy. Nee. Wat is? Ja, ik moet eerst nog uitzoeken hoe en wat een geschikte survivalplek is. Survivalplek. Deze ganse vakantie is een survival. Begint ze nu al? We zijn toch Jussie? Jussie gezet. Ik heb al eens na 12 uur in mijn oude auto gezeten. Waarvan ik 11,5 uur achterstevoren heb gehangen. Om die voeten te voorzien van eten, drinken en entertainment. En ik heb kots moeten opvangen met tuutjes. En tussen ruzies moeten bemiddelen. En ik heb alleen maar gehoord. Mama, ik moet plassen. Mama, ik wil drinken. Mama. Nou, het viel toch wel met. We hebben best lekker door kinderen. Ja, doe ja. Doe heeft ze drie seizoenen van die favoriete pottenkast kunnen loesteren. Nu doe eens rustig, het is vakantie. Relax een beetje. Relaxen. Niet met steen schieten! En op die horen van die zusje los! Maar die koers. Niks aan te maken, nu! Ik tel tot 3, ja? 1, 2, Schat, nu doe eens rustig, ik kan me zo niet concentreren. Ik zoek de perfecte plek voor onze tent. Nou, voilà. Goed gewoon.
Lukt het? Wacht even. Chateau Wits, de richtige plek om het zoeken van een tent, is het halve werk van het kamperen. Nou, volgens mij heb ik het halve werk alleen mijn hand. Ik zet het te gieten neer. Ik kon toch even naar de kangaroes zien gebleven. Ah. Oh nee, niet zo je niet mond. Ah, laat dat nu. Wat is dat? Oh, muggen! Oh, muggen. Hoor ik niet tegen? Harikje, ik ben al lekker aan het koken. Het is half 6. Half uur gaan we eten. Goed, wat eten we? Erpen met bloemkool. Heb je ook appelmoes metgenomen? Zeker leven. Ik zeg alvast de tafel. Word ik even weer mee koken. Ja. Aan buur lukt het een beetje met de tent. Oh jawel hoor, dat hoort zo. Dit is een ontpoptent. Gewoon een beetje opgooien en hup. Hij staat normaal gesproken dan. Oh, wat waren je naar Limburger? Ja, voor zin van gelijk. Maar nog de veer ook. Is de wereld zo klein of de wereld staat zo groot? Wereldstad, Nel? Ja, gelijk. Geleen, zeg Nel, waar ligt dat gat? Nou, zou je weten hoor. Geen idee. Wat een klommelzik. Zeg, dit is geen klommer, dit is een nieuwe van de Decathlon. Dit is de impotent. Zie je niet. Wat? Puur? De impotent? Zeg man, wat gezellig hier, maar grappig tentje hier nou. Nou, Nel, volgens de buur is dat een echte impotent. Oh, maar daarom krijgt hij hem niet recht. Hoe snap ik het? Harry, het is prachtig zus. Je weet zo, want we gaan dadelijk eten, hè? Zijn nu hoeveel geleden aangekomen hier? Nee, echt wel. Oh, wat gezellig, goed geleden. Hallo, ik ben Mine, dat is Harry. En we staan op 65, gezellig. Leuk. Oh, wat een gezelligheid ook in onze tent. Nou, hij krijgt hem niet recht hoor. Wat lief? Ja, dat is niet recht, hè? De impotent. Nou, daar heb ik anders nooit wat van. Maar dan moet zo blazen. Wat moet ik blazen? Maarten, het is een opblostent. Oh, dat wist ik en dat ging ik gewoon nog doen. Ja. Ja. Eh, Veel zien Marijke en Maarten. Oh nee, Hallo. En dat zijn onze kinderen. Zeg het even hoi tegen die meneer en mevrouw. Ja. ik ben Maarten, de survival expert. Aangenaam, Hugo. Meneer de survival expert. Ik ben Nel uit Amsterdam. En dit is mijn hubby, die komt uit de Rotjeknor. Ja, Zeg maar gezellig dat jullie hier staan. Ja, deze beauty, onze camper, dat is de mijne. Vriendje. Ja, oké, ik bedoel die van Nel en die van mij. Ja, goed zo, jongen. Zeg Maarten, dan ben je een beetje rondbrengen, jong. Moet ik dich even insmeren? Zeg Huur trouwens, we moeten ook nog even naar dat campingwinkeltje, want ik moet die wat op de braafjes gaan halen. dat lekker, Nel. En die rode borst, hoe heet die alweer? Oh, sorry zo. Ja, oh ja, rode chorizo. Ja, ga je mee, schat? Ja, gaat maar alvast. Ik moet nog even bellen voor de zaak. Gaat jij maar wel alvast. Serieus? Ja, ga maar alvast inkopen doen. Ik kom eraan, Nel. Ja. Met Hugo. Ik succes met de tent. Wat een eten. Harrietje, 6 uren, het eten is gereed. Appeltjes met bloemkool. Zo, zal ik een beetje opschuppen. Goed zo. Och, dat is toch weer lekker hier zo. Goed op die camping eten, hè. Smakelijke leven, hè. Ja,
Maarten, de survival expert. Doe het. Dat is mijn nieuwe hobby. Er is één keer gewoon survivalen in de Ardennen. Ja, mijn nieuwe hobby dus. Mijn god. Maarten, heb ze ik eigenlijk wel ingespoten? Want dan vlieg je echt van alles rond. Wacht. Wacht, hoe heb ik hem? Ach, kom maar hier. Ik spuit die even in. Schat, nu laat. Doe toch niet zo gestrest? Gestrest? Ik? Ik gestrest? Ja. Het is vakantie. En vakantie. Wat is dat? Rust. En relaxen. Vakantie dus. Wat is dat? Dat is de schotteldraai. Maar dat ging toch niet met? Nee, dat was er volgens sticht niet meer in de auto. Maar tada, hij past het op. Maar ik wil een echt vuur maken. En door vis gevangen vis opgooien. Tegen een vis vangen. Je kent ze bevroren vis in de diepering van de Aldi nog niet vingen. Kom, dat we de tenten in orde maken en alles opzetten, want we moeten eigenlijk ook de kinder nog voor verzorgen. Arietje, we gaan Ja. alvast terug naar de caravan. We moeten nog een beetje afwassen, opruimen, douchen. En die kinderen moeten zo naar bed. En dan wens ik ook voor dadelijk en voor vanavond alvast welterusten. Ja, dankjewel. Ja, dat wordt een lange dag vandaag. Schat, kom je de tent in, we gaan de tanden poetsen. Kom, kom tand poetsen. Ja, kom. Ja. Mam, ik moet plassen. Moeder. We zijn just geweest. Maar die ben ik klaar. Echt hoor. Maarten. Maarten. Psst. Maarten. Nee, god. Je kent hem hoe slapen. Kom, dan gaan we naar de wc. Ik hoef niet. Jawel, doe jij eens ook net. Kom. Heb ze het wc-papier nodig, want anders, ik neem aan dat ze het niet met de vingers wil doen. Hè? Kom, ik ga maar één keer. Blijf niet op en aflopen. Oh. Oh, zo lekker geslopen, de Harry, hè? Ja, heerlijk. Oh, lekker tasje koffie. Lekker zitten. Oh. Ja, dit vind ik goed. Het lekkerste van de dag. Het smorgens op de camping, lekker met de tas gekofferd. In alle rust, heel lekker wakker worden. Oh, dit is echt het ultieme genot. Genieten van de rust, de stilte en het geluid van de vogeltjes. Heerlijk. Nee, ik zet even de espresso-machine aan, hè? Tot zo! En dat gebleven van die vreemde Hollanders. Nou, Goedemorgen, mevrouw. Goedemorgen. Goedemorgen. Maar ja, Harry, wat een draak. Je bent een man.
Goeiemorgen, lieve. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben al lang eens 3 uur op met de poeten. Heerlijk geslapen, zeker. In de boetelog. Ik heb geen oog toegedaan. Die kinderen moesten ondagen naar de wc. Of wie ze in de tent waren, willen we er niet gaan slapen. En wanneer hebben, daar word ik ook gewoon gek van. Juist, net oh, ja! Nou, lekker toch? Zo heb ze wel iets van de dag. Ja, ik heb 2 machinewijs al gedraaid. De was gedaan? Dus ze soms vergeten je nog kleren te pakken voor de kinderen. Maarten, de kinderen hebben pakkage al 2 jassen, 3 boxen, weer t-shirts en 6 onderbroekzuiver gemaakt. En dat binnen 24 uur. Dus niet goed ingepakt. Ik heb voor iedereen ingepakt. Doe bent alleen maar ingestapt in de auto. Toch, dat staat ik ook weer. Wat hoort ik nou? Een echo? Hé, schat, ik heb me toch zo lekker gedoucht. En kijk eens wat ik heb meegenomen. Magdalenekoekjes. Lekker, schat. Oh, heerlijk, hè? Ja, lekker. Ik maak even die e-mail af, Nel. Ja, en dan ga ik dan lekker koffie zetten. Maak een lekker espressootje voor je. Dan gaan we lekker een Spaans ontbijtje doen. Ja. Miet, ik heb de weg van de Jumbo metgenomen. De pindekeer en de nagelslaag. Doe die. Zeg Maarten, wat zei toen er ongelukkig wie? Toch niet zo lekker geslapen in de boetelop. Jawel. Ik ben zo kwik-wienoetje. Oh. Nou, dat komt dan heel goed uit. Kan ze me gelijk op de wasmachine ophangen. Ik ga hem even pakken in de Ja, tent. dat zal ik maar doen. Ja. Ja. En ik liep deze was al dreuf tegenwoordig. Hé Maarten, ik wil niks zeggen, hè, maar die tent die steekt niet meer zo recht. Wat is los? Die tijd is impotent. Maar lijkt wel lekker. Wie kent dat dan nu weer? Ja, dat is Ja, de kinderen hebben wel vanmorgen met een dupje zitten spelen. Ja, ik zal het even vertalen. Het dupje. De wat? Het dupje voor het loopje. Ik heb het leukste gevonden. Door. Oh, het leukste gevonden. Hier mooi toeter, ruchten van Vaarhoed. Het loopje heeft hij gevonden. Weet Maarten, dan doe ik amuseren met het loopje. Dan ga ik als ze zin hebben met Rien en Nelle en de kinderen gewoon zwemmen. Ja, leuk! En de kinderen allemaal dan ingesmeerd. Ja. Ik ga naar dat gezeukje, dan heb ik de impotent zo weer rechtop. Kinderen, heb je de zwemkleren al? Zwemkleren? Hoe zien die nou weer? Dat weet ik niet. Oh, hier. Dus toch niet zo goed ingepakt. Maarten, houd die de mondje op. Hoe liggen ze? Hier. Oké, Abby de eindelijk. Ik zie het al. Kom. Ja, pak maar alles in. Pak maar, ja. Aardig, we gewoon lekker zwemmen, hè? Ja. Het is straks alleen, hè? Hier. Ja, Hugo, lekker zwemmen, schat. Ja, kan je mee, Claire? Ja, gezellig. Doei. Maarten, verdoen er vanaf gezeuken naar het dupje. Bij al in je buurt. Ja,
Wie geeft ze hier nu weer een dupje vinger? Ja, dich beste survival expert. Zeg, Vuur. Ik ga er toch vanuit dat ze een reservedopje hebben meegegeven in de winkel. Of de plaatsvergatable. Een reservedop? Ja, dat is toch gebruikt? Nee, dat wordt niet nodig. De tandtek is niet kapot. Ja, je moest niet alles geloven wat die verkopers vertellen, want die weten het nog niet. Hier, we plakken er een tape. Tape? Ja, duct tape is onmisbaar op een camping. Kijk. Voilà. Zo, dat hebben we ook weer gefixt. Ja. Nou, ik ga nog het hout sprokkelen om een vuur te maken. Ja, dat word ik niet Prima mee. idee. Prima idee. Weet je, buurtjes, dan pak ik een koud pilsje, ga ik lekker voor mijn camper zitten. Dat doe ik leven. Kijk eens, Vuur. Nou, dat hebben we toch goed gefixt. Proost. Op de bed. Ja, dat vuur maken is nog niet zo gemakkelijk. Ik heb al eens een aansteker die niet Maar Vuur, ik heb een complete gashaard in de camper. Ik kan ook lekker warm bij gaan zitten. Veel makkelijker. Nee, ik wil een achtvuur maken. Ik ben toch niet voor niks de survival expert. Heb ze wat de woest, hè? Kijk. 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 Ja, Kijk. Ja. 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 Een kum. Ja. Een kum. Ja. Niet. Kom, geen open. Ja, nog gewoon. Ja, oh, dat is toch zo lekker, hè? Het is vast ook zo heerlijk, hè? Ja, gezellig. Ja, echt wel hoor. Wat zit hier er even stilletjes bij? Ik heb geprobeerd een vuur te maken. Het is nog niet gelukt. Oh, wat jammer. En de vis, die moet ik ook nog ontvangen. En du bent een survival expert. Zeg maar, die NASA is wel een beetje rood. Zal niet van het vuur zien, jong. Heb ze dit goed ingesmeerd? Weet ze, die kinderen worden net in zeuren, zo honger. Maar als ik dat zo zie, dan wordt het een vuurgemakers en een bus hebt gevangen, ben ik bang dat we zien uitgestorven. Nou, je kent toch dadelijk Harry, die zal ik allemaal bij ons voor de taart komen eten. Oh, Die ja. zal ik, ja. We hebben immer genoeg ervan bij ons. Wat heb je? Genoeg ervan bij ons. En wat willen de kinderen niet eten? Jullie frieten. Frieten? Frikandel? Of... Ja. Ja. En nog? En wat nog? Mijne? Oh, dat hebben we ook. En nog? Maar we zijn toch goed? Nee, maar even... Gaan we patat eten? Nee, ik ga Mensen, dan kunnen we dadelijk de tafels allemaal bijeen zetten. En dan gaan we lekker samen hier eten. Oh Nel, weet je wat ik dan doe? Dan pak ik onze Weber uit onze palazzo. Dan kunnen we nog lekker een worstje grillen, speklampjes. Ja, ik heb ook nog knakworstjes en tomaatjes en komkommertjes en stokbrood. Oh, lekker. Ja. Gezellig, hè, Maarten. Ik wil wel mijn vuur nog maken.
Met z'n maakten maakte ik dadelijk 10 uur. Dan doen we na het eten wel marshmallows en rustig. Nou, eens wat gezellig gaan drinken, hier kinderen. Oh, drinken, dat versta ik wel. Ja. Dat was een lekker drukje, hè? Ja, dankjewel. Zo'n dankje. Wat lekker. Oh, heerlijk. Nee! Min vuur! Oh, ik denk dat niet bereikt als vuur. Kom eens daar. Proost, proost. Oh, Camping, thuis, lekker Ah, wat samen eten. Op de camping. Fred, op de camping. Liever in de speeltuin. Heel veel is van ons achter. It's baby dat de tijd is om weer naar de camping gaan. Er zijn gehuske caravan of tentje onder even heen te staan. Het is weer even wennen voordat we ons kennen, zorg ik dat ik word klein. Maar in de tijd verandert dat op straat, door dansen liever iedereen. Lekker superschermen op de camping, dan is er kunnen te doen op de camping. Dan hebben we alle plezier op de camping, op de camping, op de camping. We dansen met iedereen op de camping, dus is de marge alleen op de camping. Dan treffen we ons nog weer op de camping, op de camping. Van jongen echt niet hard verloren onder de protectie rond. Moeten eten drinken naar de dure winkel die op de camping stond. Liggen naar de paters in de suikeraten, jong wat veel ze dicht aan liep. S'avonds aan de saus, barbecue en disco met muziek en romantiek.